eiland. En dat is eigenlijk al jaren zo. En er wordt heel weinig aan gedaan. En het is natuurlijk weer leuk. Verkiezingen komen eraan. En nu gaat iedereen weer zijn best doen. Terwijl dat al jaren zo is. Dus ja, wat moet ik erop zeggen? Er is wetgeving vanaf 1998. En onze huidige overheid en de overheden daarvoor hebben er daar eigenlijk niets aan gedaan. En dat neem ik ze kwalijk, want nu hebben we een probleem. Nou, de oplossing die heb ik bij de nieuwe partij neergelegd. En dat is een andere oplossing dan de huidige partijen doen. Dat geiten doodgebeten worden, dat is niet goed. Kijk, die honden lopen los en die gaan... mijn probleem is, de honden worden bestempeld als agressief. En de honden zijn zeer zeker niet agressief, maar de honden hebben een jachtinstinct. En ja, de baasjes hebben de honden dan loslopen en die gaan achter geiten aan. Ze gaan niet achter de geiten aan om direct te doden. Ze gaan jagen, waardoor ze wel de geiten gaan bijten en natuurlijk ook doodgaan. Maar het is niet zo dat ze agressief zijn. Als een hond echt agressief is, dan zou die een geit ook helemaal uit elkaar trekken. En dat komt zelden voor. Natuurlijk zijn er bij het jagen, wordt een geit ook meerdere keren gebeten. Maar is het zelfs als bij mensen. Als iemand op zijn fiets zit en er komt een hond achteraan. Ja, wij zijn heel vlug genegen om te schreeuwen van dat die hond weg moet gaan. En om te bijten. Of tenminste, we gaan dan schoppen. En ja, wat denkt zo'n hond dan? Hé, ik krijg een schop voor mijn kop. Ik ga bijten, want hij schopt mij, dus ik bijt terug. En dan zeggen ze weer, ja, het zijn agressieve honden. Nogmaals, mijn grootste probleem op het eiland is dat ik ben een hondenliefhebber. Ik ben een dierenliefhebber aan zich, maar ook een hondenliefhebber. Dat de honden bestempeld worden als agressief. En dat is niet juist. Ja, het is eigenlijk gekomen omdat we natuurlijk al jaren die problemen hadden met honden. Ik ben al meer dan 5 jaar... 5 jaar geleden heb ik al met de overheid om de tafel gezeten. En alle dierenstichtingen, et cetera, et cetera. Daar is toen de tijd niets uit voortgekomen. Sterker nog, het overleg wat we toen hadden is door de heer Reijna stopgezet. Omdat hij ons toen vertelde dat de dierenorganisaties niet samen konden werken. Hetgeen compleet onjuist is, want we werken nog steeds samen tot op de dag van vandaag. Want alle dierenorganisaties en ook mijn persoontje, wij hebben het beste voor met de dieren. Wij strijden voor een beter leven van de dier en voor meer rechten van het dier. De huidige partijen die hebben wij al aangeboden via de Stichting Dier en Hulp om een nieuwe dierenwelzijnswet in te voeren. En dat is al nu 1,5 jaar, bijna 2 jaar geleden. Maar diezelfde wet hebben wij al 5 jaar geleden ook al een keer geopperd. En er wordt niets gedaan. We zijn nu dik 5 jaar verder, bijna 6 jaar verder. Er is nog steeds niets gedaan.